hier wel zitten meer. Dankjewel. Zwangere vrouwen kunnen in Nederland zelfs kiezen naar waar ze taggen voor bettenzorg. Maar die keuzevrijheid stopt het spul omdat het ministerie van Volkszoens een nieuw systeem invieren wil. Zelfstandige verloskundigen maakt haar grote zorgen en lieden de neetklok. Ze willen inderdaad één pot geld jaar voor de hele geboortezorg. Dat is vanaf het begin van de eerste echo tot en met de bevalling en ook dan de bevalling in het ziekenhuis. Alles zorg bij en waar klinkt ideaal, maar het jouwt ziekenhuizen mogelijk een monopoliepositie. Daarmee kunnen verloskundige praktijken buiten spul gezet worden. Dat is hetzelfde als ik 6 snoepjes ga en die jou ik om een vriendje van mij. En die kan dan denken van, nou, je bent een leuke vriendje, dus ik jou jem ik al hier een snoepje. Of die denkt van, nou, dit is wel lekker. Ik behoor zelf maar die snoepjes. Dus dan regel ik het zelf. Ongelooflijk, een druk te maken. Het is echt keurig voor het aantal weekjes. Er is al zante kwaad dat ik echt net bang ben dat ik mijn werk net meer doen kan. Maar dat zullen we wel op een andere manier waarschijnlijk aan toepassen moeten. Die wijze van werken gaat ten koste van het inkomen van verloskundigen en het zorgaanbod. En bij het voortvallen van de keuzevrijheid kan er echt geen maatwerk leveren worden. Kan ze dan wel bevallen wat ze bevallen wil? Maar waar Gosto bevallen? En in welke houding? Wordt in bad bevallen? Wijs je meer naar de vrouw? Wat had is er nodig? En een protocol is voor de gemiddelde vrouw maken. Maar dat betekent net dat dat voor iedereen het beste waai is. De Nederlandse verloskundigenorganisatie roept zwangeren op om te strijden voor het behoud van persvrijheid. Komende weken zullen verloskundigen voor de 2e keer protesteren in Den Haag. Daar bieden zij een petitie aan, die intussen al meer dan 173.000 keer ondertekenen is. 12 april zullen wij dan weer naar het Malieveld en dan zullen we dat de minister ombieden. En dan hopen we dat er een uiting wordt.